Goedemiddag. Hallo. Bent u juffrouw Mier Nee. van de Fabeltjeskrant? Oh. Ja, dat is van mijn zoon. Oh zo, hallo. Ja, hoi. Bas van der Zwaan. Willemiek Verstappen, hallo. Van L1 programma Onderweg. Ja. En we reden hier. Ja. Zien we nog een halen? Dat is nog allemaal halen. Dat is nog allemaal halen. Klopt. En we zien dat bordje, Mhm. mieren te koop. En mierenboerderij. Ja. En toen zoog ik ook door de raam. Ik dacht, dan moet dat juffrouw Mier zien. Tuut, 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 tuut. Tuut, tuut, tuut. Tuut, tuut, tuut. Ja. Met de slofjes, wat Ja, leuk. natuurlijk. Enig. Ja. Enig. Het zijn wel geen mierensloffen. Nee, dat is geen mierenslof. Maar Zit je dat allemaal in het filmen nu? Oh. Ja? Ja, Oké. als je niet wilt hebben dat we het uitzenden, dan doen we dat niet. Maar Ja, dat lijkt dit is, ik weet niet of je het programma kent. Ja. Ja, dit is altijd van, we stappen altijd spontaan, omdat we het keer zo spontaan mogelijk willen halen. En, maar je zei het, de zoen is de Mijn zoon is op show, ja, dat is pas... Ja, dat is helemaal gek van mieren, ik snap er niks van. mierenboer is Nee, dat. met, ja, ja. En ik kan er via internet mieren bestellen, hè. Daar Ja. is een hele markt voor en dan bestelt er zich een koningin met wat werksters. En die gaan ze uitbreiden, dus die hebben ook binnen van alles al gemaakt. Ja, moet best binnen kijken. Ja, nou, ik vind het zo apart. Een mierenboerderij. mijn zoon. Ja, zal het leuk vinden? Ja? Oh, is het een beetje een... dit is ook voor... dit is van nog? Ja, dat is wel niet goed. Kijk, hier. Dit had er pas gemaakt. En het Sintje hier. Dit heeft er met de post wat te komen. Hier zit een koningin in met 5 werksters. Ja, en die gaan natuurlijk eikens liggen, hè, dus dat breidt zich uit. Maar ik zie dat er zit er water in. Ja, dat is drinken. En hier heeft er volgens mij iets met suikerwater. En daar heeft er honingdauw. Die moeten gaan eten. En af en toe heeft er zichzelf, wie heet je het? Fruitvliegjes is er bezig. Want die moeten... Hoi. Die eten fruitvliegjes. Oh, ik laat ik alles kijken. Ik vind dat leuk. Want misschien is het goede reclame voor haar. Kijk. Dus ze is ook fruitvliegjes aan het kweken, of weet je het? Och ja. En die mieren vreten die. Dus dan moet je ook zorgen dat die natuurlijk eten hebben. En uiteindelijk kunnen dat kolonies werden, want daar gaat in zitten. En hier kolonies werden van duizenden mieren. Eigenlijk net wie een bijenvolkje. Hè? Want ik ben zelf imker, dus ik gooi van bijen. Ja, dat is hetzelfde principe. Heb je hier bijen? Nee, de tuin is te klein. Dat heb ik wel gehad. Maar, Is ze dat? Door? dat is mijn zoon, ja. Dat is hij. Wie heeft er? Damian. Damian. Ja, dat is wel al een beetje ja, dat is al lang geleden. Maar... Nee, maar dan heb ik er een beetje een pleetje binnen. Ja, want dat is op Jean. Ja. Ze hebben het er gisteren gemaakt. Maar dat is helemaal ook ding? Dat is mij, ja, dat ben ik. Ja. Dat is de bijenkoningin. Je gaat me toch niet vertellen dat je dat ook nog zelf geschilderd hebt? Of Nee. Dit kwam je ergens tegen en dacht je van, dat vind ik gekregen mooi. van Emes, ja. Van Emes, die weet dat je Yes. iets met bijen hebt. Dus als die bruin uitbreekt, dan Dat de eerste. werkt met. Ja. Want heb je dit ook van een heel dierbaar Emes gekregen dan? Ja, van mijn beste vriendin heb ik dit gekregen, ja. Dus dat is wel heel speciaal. Waarom ziet je het eind van ook alles een vrouwelijke imker ontmoet? Ja, die zijn er zat. Nou, maar dat is toch over het algemeen? Oh, lullen. Ja, dat mag je niet zeggen. Allemaal 65-plussers. Ik ben zo blij dat je het gezag hebt, niet Oh, ik? dat je eruit halen. Hè. Nee, er Wat? zit heel veel... Nee, maar je je liet me niet de type dat zonder respect over Nee. andere mensen prot. Nee, dus dat maar was... dat is een hele goede vereniging zit je hier in Halen. Ook bij Sint-Elisabeth. Maar zou je het imkerschilden, zou je dat wat vers bloed kinderen gebruiken, omdat het gaat sowieso zo slecht met de bijen? Ja, maar de laatste jaren is dat allemaal aan het een opmars. Dus Ja? de cursussen die lopen vol en er zijn steeds meer vrouwen ook bij. Maar niet iedereen in de cursus deed, had je het vol. Maar dat is ook best wel prijzig en het vraagt wel iets. Dus Waarom is een cursus imkeren? ja. Is het een werkwoord, imkeren? Ik imker, jij imkert? Nee, volgens mij niet. Nee? Ik ben imker. Ik ben imker. Ja. Maar waarom is dat kostbaar? Nou, de cursus in zich niet, maar als ze dan de slaagijs en de volken breiden ze goed, die hebben kasten nodig en die moeten voeren en die hebben ramen nodig. En ja, er is honing slingeren en dat vraagt toch wel ook materiaal. Is bij jou ook altijd verse honing in huis?
Nou, ik ga afgelopen zomer geen honing, want de bijen zijn me gaan zwermen. Dus ik kost geen honing slingeren. Dus ik hoop deze zomer, ik heb nu weer 2 volkjes. Dus Als ze gewoon overwinteren, dan kan ik... maar ik heb wel van andere mensen. En waarom gewoon bijen zwermen? Als de plek te klein werd bijvoorbeeld, dat het kastje, dat ze te laat best met ruimte geven. Dan vertrekt je helft met de koningin en dan gaan ze weer opnieuw de koningin aanleggen. Nou zei je gans aan het begin, als ik het goed heb begrepen, een mierenkoningin heet werkstors. Terwijl een bijenkoningin werkkors. Nee. Niet? Werksters. Allemaal vrouwelijk. Ja, ik dacht dat de darren... Nee, de darren, er werden ook darren geboren, maar dat zijn er altijd minder. En die zijn puur voor de bevruchting. En dan werden die weer opgeruimd. Die leven een tijdje in de kas. En dan, nee, het zijn duizenden werksters. Het zijn allemaal vrouwtjes. Ah. Ja. Dus die knappen het werk op en die menkes bij de bijen die zien alleen voor voorplanting. Alleen maar. Ja. Voor de rest doen die niks. Nee. En wanneer zei Demiaan, hè? Demiaan, ja. Wanneer zei Demiaan voor het eerst van, hé mam, ik wil iets met mieren gaan doen? Dat is nog niet zo lang geleden, een paar weken geleden. Of laat het toch wel 2 maanden zijn. Ja. Maar daar al wandelende takken. Hij heeft er al, dus er zit een beetje in het insecten gebeuren. Ja, dat heeft er van mama gekregen, denk ik. Ja, maar mieren vind ik toch wel... Ja, weet je niet. Ja, wat ze doen. Dan kan hij oer in de bak gaan zitten kijken wat hij dan doen. En ja, nu komen ze niet terug. Dan komt je in de oet en dan zit jij hier te kijken. Dit hadden we gisteren gemaakt met plaatjes. Maar op dit moment beweegt er gewoon helemaal niks, hè? Nee, dat gebeurt nog niet. En nou heeft er volgens mij iets aangesmeerd zodat ze er niet doet kroepen of zo. Yes. Dus dat kan gewoon open. Denk ik dan bij mezelf, met mijn boerenverstand. Ja. Wat is het dan? Dat is een mengsel van talkpoeder en alcohol. En het schijnt dat ze zich niet kunnen hechten. Oh? Ja, het is allemaal op YouTube allemaal opgezocht. Is dat waar ze die buim ook wel eens mee doen insmeren tegen de termieten? Dat misschien, niet. Hè, dat is toch ook dat ze die buim Is dat gaan ook wit? maken? De witte ring. Ja. Oh, dat zou ze maar kennen. Dat hetzelfde spul. Wat grappig. Nou, het leukste vind ik gewoon om naar hem te kijken als hij bezig is. Want ik heb niks met mieren, maar ik vind het zo leuk wie hij ervan kan genieten. Nou ja, ik ben opgegroeid met Maya de bij. En dan had ze dus ook die mieren. Ik vond die mieren altijd zo leuk. Die marcheerden en zo. Ja, maar dat heb je ook Ant-films en zo, hè? Ant-Boy is een film, dat pas uit. En Ant is volgens mij, dat is een animatiefilm. Ja, prachtig. Ik ga eens kijken als een film. Dat is ook voor volwassenen leuk. Ja, die kijk ik dan met hemzelf echt leuk. Ja. En op YouTube is een filmpje van een jonge man die had in een winkel ergens in het noorden van het land. En een webshop ook, die stuurt op. En dan laat je... En de jongen, dat ligt ook op een mier. Dat is grappig. Dat zeggen ze meestal van Hunt en de baasjes. Ja, huisdieren, ja. Dus God weet wat hij vertelt. Dan ben ik misschien wel trusten meer geworden. Of Maya erbij. Oké. Maar ja, dan moesten we wel even wachten, denk ik nog. Ziet je met z'n tweeën? Ja, Demiaan en mam. Ja. Wie oud is ze nou? Dat is 12, dat is in groep 8. Oké. En ik ga het volgend jaar naar de Agora school. En daar ben ik ook blij om. De wat? De Agora. Nieuwe tijdschool. Remond Nikkei. Nooit van gehoord. Ze is 4 jaar aan de gang. En ik ga nog even reclame voor maken. Nee, maar dat is een school. Waarom ziet je zo blij dat er naar die school gaat? Want het is een school zonder huiswerk. Het is een school die kijken naar het kind. En die gaan kijken van wie bestig en wat wil zich, wat kind stig. En dat gaan we eruit worden. En we gaan niet kinderen klaarstomen met allemaal kennis. Wat ze moeten vergaren uit beuk en heel veel huiswerk. Maar we gaan kinderen klaarstomen in een altijd veranderende maatschappij. Want het beroep wat vandaag besteedt kan volgend jaar gaan naar bestaan. Maar dat kinderen wel in die maatschappij zich kunnen redden. En dat is de filosofie, even kort door de bocht. Oké. Maar er is natuurlijk wel bepaalde diploma's nodig om aan de bak te komen straks. Als ze werk wil hebben en zo. Hè? Ja. En wie gaat dat dan met het Agora-diploma? Nou, die gaan de eerste 3-4 jaar werken die toe naar een eindexamen. En de laatste jaar moeten die wel hun vakken krijgen. Maar de weg er naartoe is anders. Dus ja, zo'n mieren, daar zouden een project van kunnen doen. En dan hebben ze biologie. Dat kan lijn onderzoeken, wat er van zegt van, welke mieren komen in Nederland voor? Wat zijn de grootste mieren? Welke lijn hebben dodelijke mieren of
grote mieren. En je zou kunnen zeggen, dan doe ik het in het Engels, vanuit de Engelse taal erbij. Dus die werken op een hele andere manier in het project. Zit iets van aardrijkskunde, zit biologie in, zit een andere taal in. En zo werken die. En kinderen vinden dat duk veel leuker om te doen, omdat het dan bij hunzelf staat. En dat is ook uiteraard. Het pas in de krant gestangen dat zelfs steeds meer scholen in Nederland Agora-afdelingen gaan openen. Wat dus, leuk. En wie had dat bedacht, dat Agora? Dat is van Nike. Maar dat is niet specifiek Limburgs? Jawel. Ja? Jacques, ik weet niet meer de het. Dat zijn een paar mannen die komen het reguliere onderwijs en die hebben zoiets gehad, we lopen tegen dingen aan. Het klopt niet meer aan deze tijd. En die zijn 3 jaar geleden begonnen bij Nike en Remuy. Het zijn Limburgers en het zeggen experiment Agora is geslaagd. Dus dat ga ik doen. Och, de alsjeblieft dat te vertellen, ja. Dus en dit is ook zo'n project. Ik denk van, oh jong, dat is echt iets voor... Dat vind je zo leuk. Damian een klein beetje kennende, en jij kent hem denk ik als geen ander. Is dit een bevlieging of is dit iets waar we wel mee verder gaat? Nou, dat is wel interessant, want mijn zoon is heel breed. Dus hij vindt heel veel dingen heel leuk. En dat heel lang jaren heeft er gegoocheld. Je deed er ook optredens, kost er heel goed. En nu is dat aan de kant. Die spullen nog wel. En nu komt dit, wat is een bevlieging? Een paar maandjes of een paar jaar de diepte in en het helemaal uitgediept voor zichzelf. Om het volgende te gaan doen. Ja, wat is dan de bevlieging? Ja, hier en nu. Ik kan alleen maar zeggen wat morgen is, weet ik niet. Maar nu, vandaag is het leuk. In een paar woorden, wat is het voor een kind? Nieuwe tijdskind. Ja? Gevoelig? Supergevoelig. Denker? Controle heeft er, maar dat kan zich ook overgeven. Ja. Nieuwsgierig. En het is geen gamer, maar wel heel veel op YouTube, want dan vind je het heel leuk om kennis te vergaren op zo'n manier. Hè? Om te kijken van... Is het ook wel een beetje een leider in die zin dat in een groep meestal wel de ideeën heeft van dit is leuk? Ja? Dat is natuurlijk wel lastig, want niet iedereen doet wat hij wil. Je hebt hem gewoon in het vizier.